Mensen blijven hield iets meer thuis door het coronavirus. Maar gaan nog wel de duistere boodschappen nodig. Bij Supermerk Plus in Balk wordt hield iets meer en meer online besteld. Wat de supermarkt daarna bezorgt. Werd het op dit moment, zoals we het nou inschatten moeten, vooral spaargrond is het bezorgen van die boodschappen zelf naar de klanten toe. En de toekomst zal blijken moeten hoe het natuurlijk er ook is. Maar als wij nou in het tiertje moeten, dan denken wij dat wij komend weekend dat het wel aardig niet gaat met uw bezorgingen en dus uw online bestellingen. Ondertussen zitten er bijgelijks koks en serveerders thuis die het oors aan het werk winnen in restaurants. Daarom had Simon Sma een oproep op Facebook dien om te zien of die mensen van de supermarkt aan het werk kennen. Er binnen nu al verschillende reacties op komen. Maar Simon Sma denkt ook dat er een soort horecazaken binnen die het nog eten in de kwolling hebben. Maar natuurlijk zonde altijd spul in de kliko bedaren. Er wordt al eerst de volle fut gooid. En dus insteek wie zeker jongen de impact die een jel uren voordat een besluit genomen wordt. Hè. Na een jel uren moest de horeca dicht. Ja, is natuurlijk enorm. En dan kan ik me voorstellen dat je me vooraan zitten blijven van het wij vinden. Ja, wij proberen die voedselverspilling zo vol mogelijk in te gaan. Om dan te zien van, goh jongens, hoe kunnen we dat tot een minimum beperken? En daar hebben wij aanboden, jongens, hoe kunnen we helpen? Meidenondernemers wil Simons Machien hoe ze dat in de winkelverkeer kennen. En er is nog altijd ruimte van meer. Ik zou zeggen, de oproep herhaalt zich nogmaals, absoluut. Wij staan er verriepen. Het is zonde dat het spul de kliko ingaat. En ik denk dat we in deze periode, in deze roerige periode, samen sterker staan. En daar moeten we goed om elkaar denken.